is het? Lekker. Ja, ben je er wel klaar voor? Ja. Maar de zenuwen horen erbij. Ja, toch? Ja, zeker. We hebben nog een aantal formuliertjes die we nog moeten ondertekenen. Ja. Als, je hebt deze formulieren al tevoren gekregen. Had je daar nog vraagjes over? Nee. Nee? Wachten we even op de arts. Die gaat je straks even onderzoeken. En dan gaan we bespreken wat we gaan doen. En dan gaat ook je gezicht aftekenen. Je geeft al je wensen en verwachtingen aan de arts, zodat hij het mee kan nemen in de operatiekamer. Yes. Yes? Dat is Oké. Waarom heb je voor dit ingreep gekozen? Voor deze ingreep? Ja. Nou, eigenlijk omdat ik heel erg last van mijn ogen heb. Ja. Dus dit is voor mij belangrijk, omdat ik draag lenzen. En dit zit helemaal voor mijn ogen. Dus als ik een cremmetje of zo doe, dan gaat dat achter mijn lenzen, waardoor ik zeg maar 4-5 keer per jaar een oogontsteking heb. Oh jee. Ja, dus Ja. dat zou voor mij heel fijn zijn. Dus dat dit weg is, dat Ja. het er niet meer ophangt. En ja, het is gewoon heel goed. Mijn dochter is ook bij jullie geweest, het is prachtig. Ja? Oké, Ja. Dus je was al bekend met iMed? Ik was al bekend met iMed, ja. Oké. En je wordt hier ook heel goed verzorgd en door jullie en alles wordt duidelijk gemaakt. Ja. Er wordt uitgelegd dat je het goed begrijpt Mhm. en alles wordt vertaald. Ja. Dat is wel handig. Ja, zeker, zeger. En hoe heb je je onderzoek gedaan voordat je dit... Ja, je hebt dus 5 keer of 6 keer in een jaar een oogontsteking. Dus heb je dat op het internet uitgezocht dat dit ingreep dan het beste uitkomst was voor je? Of hoe heb je je onderzoek gedaan? Gezegd bij mij in Nederland. Ja. Dat ik dan eigenlijk, omdat ja, doordat dit er heel, ik kan ook geen mascara op, want Ja. doordat dit er op, het hangt er echt op. Ja, ja, Dus dan gaat het, die mascara, alles gaat in je ogen en dan draag je lenzen. ja. En dan gaat het achter je lenzen ook een gezichtsremmetje of zo, gaat irriteren. Ja, inderdaad. Oké. Ja. Ja, dus het is voornamelijk een gezondheidsreden voordat je dit ingreep laat uitvoeren. Nou, nee, ik vind het ook wel leuk dat ik er wat meer uitzie hoor. Ja. Ik ben alleenstaand, dus ik heb grote plannen zoals ik eruit zie. Oh, we gaan een man zoeken. Ik ga een leuke man zoeken. Oké. Nou, je bent ook van bewust dat de eerste 2 weken je gezicht helemaal opgezwollen is. Dat je echt naar buiten gaan een beetje moeilijk zal zijn. Het duurt een jaar voordat het helemaal genezen is. Het is een moeilijke proces, want voornamelijk als het nou je lichaam is, dan kan je verbergen met je kleren. Kleding en zo, ja. Maar iedere keer als je dus je handen wast, als je naar de wc gaat, kijk je natuurlijk automatisch in de spiegel. En dan is het wel best wel moeilijk. Ben je daar al voorbereid? Ben je daar mentaal op voorbereid? Jawel hoor. Maar dat weet je waarschijnlijk ook wel van je dochter. Ja. Dat de herstel het moeilijkste is, want de operatie is gemakkelijk in principe. Uiteindelijk komt alles weer helemaal goed, toch? Ja, zeker. Het is alleen een lange proces van herstel. Geduld. Nou, we hebben de papieren ondertekend. We hebben infuus nog niet aangelegd, zie ik. Infuus gaan we nog aanleggen. Dan bloedonderzoek is gedaan. De anesthesiedokter hebben we al besproken. Dus we zijn eigenlijk helemaal klaar. Ja. Ja, dus nu wachten we op de arts. Yes. Yes. Een mannelijke vormen naar een vrouwelijke vormen wel gaan. Maar je ziet ook bijvoorbeeld de ogen die zijn ongelijk aan elkaar. En naarmate van tijd wordt het meer gelijk aan elkaar. Je ziet dat het echt zwellingen zijn, opzwellingen. Het komt en gaat iedere keer. Ja. En nu is het dus na 6 maanden zo. En ze is nog niet klaar, maar het duurt gewoon lang. Hello, how are you? Hi. How is it going? Yes, it's okay. A little bit nervous. Yeah. So today we are gonna do our face and neck lifting surgery. We have a very damaged skin. We have brow ptosis. We have so much skin in our upper and lower eyelid area. Look up, please. Now look down. So we are gonna have 2 small incisions here, and we have 2 incisions in that area. And we are gonna do upper blepharoplasty, so we take out this extra skin. I'm gonna do also an endoscopic mid facelift for this area.
face will be lifted on that side. And we are gonna do lower eyelid blepharoplasty. Turn this side. For excess skin in lower face and neck, we are gonna perform a deep plane face and neck lifting. We are gonna have an incision here inside your ear that will extend a little bit here, and it will go back of your ear. I'm gonna open a small incision also here to correct muscle anatomy here. We are gonna have a bullhorn incision here, that just under your nose, and so there will be less wrinkles here. After operation, you will be so swollen. Since we are doing a combined surgery for this area, you can have your eyes closed for a few days because of the swelling. That's very natural. Don't worry about it, but you will get worried about it. It will be uncomfortable, but to get a good result, we have to do it. Okay. Okay. Do you have any questions for me? Yeah, but can I get something for the pain when it hurts a lot? Of course. Okay. Of course. It's okay. You will be also getting medications for your swellings. We are trying to get rid of them as soon as possible. Surgery will take about 4 or 5 hours. Okay. This is a combined surgery. It is a little bit longer than other ones, but it will be around 4 or 5 hours. And since when do you decide for face neck lift with patients? We advise them for patients who have excessive skin in that jaw area and excessive skin in neck area. We always continue with deep plane face and neck lifting. In mild ptosis in skin, I always advise to do endoscopic surgeries. In here, we will combine them because to get best results, she has so much ptosis in that area and very low quality of skin. So we will combine endoscopic and classical deep plane facelifting to get best results. Okay. Yes. Okay, see you then in operation room. Yes. Okay. Zie je straks, dankjewel. Bye bye. But Nou, wat de arts heeft nu helemaal afgetekend. Ik ga je even uitleggen wat we precies gaan doen. Yes. We gaan dus een browlift doen. Dus dan wordt dit omhoog getrokken. En dit. Ja. U krijgt hier 2 kleine littekens en hier littekens, zodat dit allemaal gelift wordt. Dat is mijn oogprobleem. Precies. Weg. En om de oogproblemen helemaal aan te pakken gaan we een bovenooglidcorrectie doen. U krijgt dus een litteken in uw oogplooi. En uw wallen gaan we weghalen en dan krijgt u een onderooglidcorrectie. De littekens worden allemaal in uw oogplooien gezet. Dus u zult straks na 3 maanden geen zichtbare littekens zien als u goed tegen de zon beschermt. Dan hebben we een mid-facelift. Dit is gewoon omdat met leeftijd door de zwaartekracht gaan de wangen naar beneden hangen. Dit gaan we naar boven brengen, zodat u frissere look krijgt, jeugende look. En deze littekens gaan we dus in de onderooglid en in de, hier gaan we het verbergen, dus u krijgt geen extra litteken daarvoor. Dan gaan we nog een face en neck lift doen, dan wordt dit allemaal strak getrokken. U krijgt dus een litteken om uw oor toe. We gaan hier zijn de spieren losgelaten, dat is met leeftijd is dit heel erg normaal. Dit gaan we ook weer strak trekken. Hiervoor krijgt u dus een kleine litteken onder uw kin. Ja. En dan gaan we nog een kleine liplift doen om deze rimpels weg te werken. En dan wordt dit een beetje zo naar boven getrokken. En dan krijgt u een litteken in uw ogen. Yes. Neus. Nou, duidelijk. Ja, had u nog vraagjes? Nee. Nee? Je bent er wel klaar voor? Het is heel moeilijk, want we gaan uw hele gezicht verbouwen. Eigenlijk. Dus het is, na de operatie wordt het heel moeilijk. U zult heel erg opgezwollen zijn. U kunt uw ogen niet open doen. Dus als u er wakker wordt van de narcose, schrik niet. Nee. Het is even schrikken dan. Nou, ik zie het toch niet, het scheelt. Ja? Nou, heel veel succes met de operatie en dan zien we je na de ingreep. Voor de ingreep. Ja. Vertel wat er door je heen gaat. Nou, ineens denk ik van, oh shit, het gaat nu gebeuren. Ik ben blij en ik ben zenuwachtig en ook wel een beetje bang. Maar ook wel weer, toch wel weer, ja, mijn hart maakt ook weer een sprongetje. Ja. Ja, het is allemaal van een beetje mixed emotions allemaal.
Oké. En ik ben wel heel blij dat ik ga slapen als ik wakker word, klaar. Ja, absoluut. Je wordt pas wakker. Ja, daar ben ik wel blij om. Klaar is. Ja. Ja. En ik heb zoiets, ja weet je, ik geef hem gewoon over en ik ga ervoor. Oké dan. Nou, goeie Ja, instelling. toch? Ja. Nou, dat is Daarom. na de ingreep. Is goed. Oké, tot straks. Hoe je tot nu toe hebt ervaren qua service, qua hotel, het ontvangst. Nou, ik vind jullie gewoon sowieso allemaal schattig. Het is hartstikke lief. En ik vind hier ook in Turkije zijn mensen in het ziekenhuis ook veel zorgzamer en veel liever. Ik zeg net nog tegen mijn dochter, dat infuus heb ik niet eens gevoeld. Dat is plup en het zit goed. En Hoe ziet het met een taalbarrière? Ja, nee, heb ik helemaal geen. Nee, het gaat ook hartstikke goed. Want ze halen allemaal mensen overal vandaan, die vertalen het of je doet het op je telefoon. En ik kan zelf ook wel een beetje Engels praten en ik kan het ook redelijk goed verstaan. En anders zijn jullie er allemaal. En Deborah, nou ja, die is helemaal supergoed. Die tilt de koffer, die doet alles en die helpt je met alles. Nou, het is allemaal hartstikke lief, allemaal schattig gewoon. Ja, ik zou het niet ergens anders gedaan willen hebben. Nou, ik ga nu weg. En als ik zo meteen niet kan kijken, dan is de operatie geslaagd. Dan zie ik jullie weer op het volgende filmpje, als ik wel weer mijn ogen open kan doen. Doeg! Hello, how are you? Good, good. First, we will remove this. The patient is very swollen, is that normal? Yes, very normal. We did very extensive surgery. We combined endoscopic techniques and deep plane facelifting technique. This is a very aggressive surgery actually. She had so much skin wrinkles, skin excess and ptosis in her eyebrows and all of tissues in neck, face. We did a very combined operation. We did endoscopical brow lift, we did consultation, we did mid facelifting, we did lip lifting, we did deep plane face and neck lifting, and upper and lower blepharoplasty. Our total operation time was less than 3 hours. Actually, it was a fast surgery. With anesthesia and other things, total operation time was around 5 hours. And operation time is very important because most of the facelift patients are middle-aged or aged patients. So prolonged operations are risky. Operations more than 6 hours, actually, I choose not to do, prevent complications and other issues. She will be able to be using it after the checkup because I put some stitches to prevent her eyes from opening. After this removal, she can start. After second week, major swellings will decrease, but we will see very nice results. After 6 months, her scars will be better. Because at first we will see red and elevated scars, especially in front of her ear. Scar maturation takes time. It takes time up to 1 year. In some patients, even 2 years. Actually, first
after the operation, accommodation always gets dizzy. And this takes time. Actually, after these tapes are removed, they will start to see better. But for full correction, actually, I always recommend them to use artificial tears at nights. And also eye closure is another good thing. They can, it will be more comfortable for them. Yeah, put something on your eye. Huh? Yeah. She can wash her hair with baby shampoo. She will continue to use baby shampoo for about 3 weeks. Now she has some stitches that they will be absorbed by body. Now I am putting a tape on upper eyelid that will stay for 1 week, but you can wash your face. She will do massage. Arnica cream, and it will also good for your bruisings. And I want you to do this massage for your mid face towards upwards. Yeah. So your swellings will be less. En ik heb ook zo'n rol, hè? Moest ik meenemen. Yes, you can use roll. Ja, the green roll. You can use it. And I always recommend you to use artificial tears. It is really very refreshing for the first few weeks because you can have some contraction in your lower eyelids. Especially after these double eyelid surgeries, it's very common. Please continue to use it, and you can close your eye at night, so there will be no dry eye after surgery. And this, as tissues get relaxed, that will go back to normal, and as you massage, this will go back to normal. After 4 or 5 weeks, it will be much more comfortable. I did also fat injection to your deep lines in your frontal area, in your face, and I did a little bit fat injection to your lips to improve projection. We did a slight lip lifting surgery for her also. Scar is lying just under the nose, and we have stitches for in front of the ear that going behind the ear, but it doesn't extend the hairline. But in daytime you can just do massage, you will feel better. How many times I have to massage my face? Actually, whenever you remember, you can do it. Oh, okay. Otherwise, about 30 minutes in a day will be good, but partially. En als je met je handen of met de rol? Of met een rol, en als je je handen gebruikt, gebruik een crème, zoals Arnica crème, of een andere crème, zodat het wat gemakkelijker glijdt. Oh yeah, yes. For your scars, you can use Bepanthen pomade for first few weeks. And please protect it from sunlight. But while you are going out, you should always use sunscreen cream. Yeah, Thank you. You're welcome. Gaat het? Ja. Nog een glaasje water? Ja, mooi. Ja, daar staat hij.